Dames en heren, jongens en meisjes, wij hebben ontvangen met de post vandaag de Ziggo Media Box Next 4K Ultra HD. Daar ben ik super blij mee, Jolanda ook. Ik ga de verpakking laten zien. Ziggo Media Box Next. Nou, we gaan hem openmaken. Snel installeren boekje, in een paar stappen klaar. Gebruikgids, MediaBox Next. Stap voor stap installeren, MediaBox Next. Ik ga natuurlijk proberen zonder boekjes. Jullie kennen mij onderhand wel. Veel kleiner dan de MediaBox XL. Veel kleiner. Hij schijnt zuiniger te zijn. Sneller. En natuurlijk beter beeld. Afstandsbediening. Zo dacht ik allemaal de plastic toe eraf halen. Een HDMI kabel, 4K high speed. Een Ethernet kabel. Deze vind ik behoorlijk lang, dus ik had al een iets kortere gevonden. Ja, een coax kabel, maar die ligt er al. Dus ik neem aan dat het dezelfde coax kabel is als er nu vanaf het modem naar de MediaBox XL loopt. Zo niet, dan vervang ik hem. Maar ik denk dat het dezelfde is. En natuurlijk netstroom. Adapter. En netstroomkabel voor een stopcontact. Nou, hier staat nog steeds de MediaBox XL. Echt twee keer zo breed volgens mij. Nou, dat valt mee. Anderhalf keer zo breed. Anderhalf keer zo hoog. En ook anderhalf keer zo diep. Dus die gaan we. Dus ik ga jullie nog een keer het beeld laten zien van de MediaBox XL. En als dit aangesloten is van de 4K Nextbox, dan laat ik daar natuurlijk ook de beeldkwaliteit van zien. Ik had al even de afstandsbediening gepakt. Nog de afstandsbediening van de MediaBox XL. De box gaat aan. Even geduld, AUB. En daar is het. Nou, dit is een programma op RTL 4. Ik zal mijn god niet weten welk programma dat het is. Maar dit is in ieder geval de beeldkwaliteit. Kijken of we nog wat anders kunnen vinden. Dancing on Ice. Zwartboek. Ja, een Nederlandse film. Misschien wel bekend bij jullie. Nou, op zich helemaal niks mis mee natuurlijk met het beeld. Even goed onthouden, hè. Dit is het beeld nu. En dat was de MediaBox XL. Ik ga hem nu dus weghalen. Dus ik ben zo dadelijk weer bij jullie terug. Nou, dan gaat het gebeuren. Ik neem aan dat het zichzelf installeert. Kijk, daar staat hij dan. De MediaBox Next Ziggo. De software wordt geïnstalleerd.
Spannend. Momentje. We installeren de software. Daarna start je MediaBox vanzelf opnieuw op. Nou, even geen signaal, dus het signaal zal dadelijk weer ontstaan. Welkom. Nou, wat zullen we kiezen? Nederlands of Engels? Laten we het makkelijk houden. Welkom op je Ziggo MediaBox. Kies je taal. Nou, dan wordt het dus Nederlands. Dus ik druk op OK. Natuurlijk geef ik toestemming. Dus gaan we daar ook weer de film Zwartboek even opzoeken. Om de beeldkwaliteit natuurlijk te vergelijken. Tussen de MediaBox XL. Zeg maar dag dag, zwaai zwaai, even geduld, please wait. Ik moet nog even nog wat. Kijk, je software heeft een update gekregen. Ja, fijn, maar ik wil op kantoor graag de post 2 keer per dag. Menno, we zijn het al 10 jaar zonder jou. Ja, dat is waar. Je hebt geen ja, je hebt geen laten staan. En daar is hij weer. Zwartboek. Maar nu vet scherp. Ooit in de bioscoop trouwens zien die film. Super cool. Vlijmscherp. De installatie liep vlekkeloos. Had ik niet anders verwacht van mezelf natuurlijk. Geintje. Ik bedank jullie in ieder geval hartelijk voor het kijken naar deze toffe installatievideo van de Ziggo MediaBox Next in 4K Ultra HD kwaliteit. Jolanda is Elfie nog even de fles aan het geven. Dan gaan we dadelijk gaan wij samen nog even toffe dingen kijken. Series, films. We zijn ook nog steeds Pinoza aan het volgen. Dus wie weet gaan we daar ook nog mee verder. We gaan het meemaken en we zien jullie morgen weer. Bedankt voor het kijken. Tot morgen. Doei doei.